We gaan racen tegen de pont van Schierman en Koog. Met een roeiboot. Voor het longfonds. Just is een fanatieke roeier en de initiatiefnemer van deze bijzondere wedstrijd. Samen met 3 andere toppers van studentenroeivereniging GIAS gaat hij de strijd aan om met deze actie zoveel mogelijk geld in te zamelen voor het longfonds. De afgelopen jaren hebben ik en ook de andere jongens in de boot wedstrijden geroeid. En dat doe je op topsportniveau toch vooral voor jezelf. Nu doe je het ook eens voor een ander. Of nu doe je het ook eens voor een goed doel. Dat maakt het nu wel extra leuk om te doen. En daarbovenop is een keertje over de zee. Nou, Schierman en Koog roeien gewoon fantastisch volgens mij. Hoe schat je je kans in? Nou, ik ben heel blij. Het was heel spannend met de wind. Maar nu lijkt het heel erg goed te komen. Dus ik schat onze kansen, nu ik het water zie, redelijk goed. En heb je er zin in? Ja, ik heb er heel veel zin in. Ja, ik ben heel benieuwd. Winnen? Ja, zeker. That's the spirit, Just. Maar het blijft spannend, want niemand is deze roeiers ooit voorgegaan. Het is de laatste tijd wel een trend om steeds meer op zee te gaan roeien. Maar een race tegen een machine is volgens mij nieuw. Dus daarom lijkt het me helemaal fantastisch om zo naar de tering te gaan. Niet alleen de roeiers, ook de kapitein van de veerboot heeft er zin in. Hoe schat je de kans in? Het zijn getrainde roeiers. De hoofdmoot is Olympiër volgens mij. Dus ik vermoed dat de jongens gaan winnen. Ik ben er niet helemaal zo blij mee. Maar ja, ik vrees dat zij gaan winnen. Maar we gaan ons best doen. We hebben alle kolen op het vuur gegooid. Dus we hebben er extra gas bij gegeven, boefschroeven erbij. En alle gas die we hebben, dat staat erop. Voor jullie, het Longfonds, is dit natuurlijk ook wel een hele mooie actie. Absoluut, het is echt een prachtige actie en het is natuurlijk prachtig bewegen. Dat is ook wat wij altijd tegen mensen met de longziekte zeggen, dat het zo belangrijk is. Het is een hele mooie combinatie. Ja, dat is zeker. En dat vinden ook de ouders van een van de roeiers. Just zelf heeft ook heel veel last gehad van bronchitis. En benauwdheid. Dus wel bijzonder dat zij nu met het team geld binnen hebben gehaald voor het longfonds. Dus hadden wij 20 jaar geleden, toen hij er veel last van had, nooit gedacht dat hij nu deze prestatie zou neerzetten. Ze zeggen hier dat het nog een kwartier gaat duren voordat jullie er zijn. We zijn nu een kwartier onderweg. Lekker bezig, heren. Hoe liggen we ervoor? Uitstekend. Alleen dik achter. Dat is jammer. En ja hoor, de roeiers hebben dik gewonnen. Dit was fantastisch. Heel veel geluk gehad met de omstandigheden. Ik denk dat wij in alle keren dat we het hebben getest nog niet zo hard hebben gevaren als vandaag. Het was fantastisch. Dit was echt zo bizar en zo gaaf. En de wijdheid en dat je wel de hele tijd je tegenstander kan zien. Maar dat hij zo ver weg is, maar dat je dan toch nog een beetje op moet letten. Nou, dat is echt heel bijzonder.